Mieke, leuk dat we bij jou op bezoek mochten komen. Nou, Richting de 80. Wat houdt jou nou zo actief op deze leeftijd? ja, gewoon doorgaan. Gewoon doorgaan met van alles wat nuttig is. Hm? En ja, het huis en de tuin. En ja, sporten, fietsen, lopen, contacten. Ja, wat allemaal belangrijk is. Wat nuttig is. Ja. Wat op het moment nuttig is. En dit draagt dan bij tot de vitaliteit en de gezondheid. Ja, probeer gezond te eten. Ja. Ja, Mooi. dat wel. Ja. Ja. Was u altijd al zo actief of heeft u dat op latere leeftijd Nee, altijd gedaan? gehad. Altijd gehad? Altijd gehad, ja. Mooi. Dus, Welke rol speelt voeding, denkt u? ja, best wel belangrijk. Hm? Altijd veel vers, toch wel. En ja, niet te veel. Maar ik kan toch wel heel goed eten, omdat ik ook wel veel bezig ben. Ik ben heel veel bezig. Mhm. Ja. Heeft u ook ooit fysieke tegenslagen gehad en waardoor u dan ook nog sterker eruit bent gekomen? Ja, met mijn man dat ik verloren ben. Voor ruim 14 jaar terug. Dat was toch wel niet makkelijk. Hij was ziek. Ja. Toen wordt hij eigenlijk in 2009 wordt hij ziek. En toen heeft hij kanker gekregen. En toen is hij in 2010 is overleden. En dat was toch wel heftig. Mhm. Heeft u ook uitdagingen die uw hersenen nog uitdagen? Nou, nee, ik lees wel. Geer, ik kan nog goed rustig zitten lezen. Maar ik doe woordzoekers en soms kaarten en nee, verder eigenlijk, ja, gewoon met bezig zijn eigenlijk, ja. Ja. Hoe belangrijk zijn sociale contacten voor u? Heel belangrijk, vind ik wel, ja. Ja, ik heb ook, nou doe ik bij Golden Sport, dat vind ik ook heel mooi, vind ik echt heel fijn. Bevalt me heel goed, buiten sporten, maar ik ben geen binnensporter. Ik ben echt een boetemens. Dus als ik even kans krijg, ben ik boete. We hebben ook begrepen dat u niet schroomt om een beetje verder weg op vakantie te gaan. Nee, dat is, doe ik met mijn vriendin. Afgelopen jaar zijn we samen met de fiets naar Trier geweest. En ja, en toen weer terug. Dus dat is gewoon heel fijn. Ja, naar Middelburg, we zien naar Duitsland. Ja, heel veel gefietst, elk jaar. Ja, een week of zo. Ja, zien we dan nog wegens. Dat is geen rondje Panningen, hè? Nee, maar dat is wel heel leuk om te doen. Ja. Maar dan komt u weer alleen thuis. Ja, maar dat is ook wat ik in de toekomst dat ik geleerd heb. Dan kan ik ook echt blij zijn om weer eens toe te komen. Hoe gaat u om met nieuwe technologie in uw begrip van smartphones, laptops, dat soort dingen? Ja, Ben u daar een beetje in meegegaan? Ja, een beetje wel. Dat doe ik ook wel allemaal zelf, bijna allemaal zelf. Ja, telebankieren en zo. En als ik problemen heb ik doe bijna alles met de iPad. Ik zit niet op Facebook en dat doe ik allemaal niet. En dan dan ga ik met de iPad naar de iPad Café van de KBO. En ja, dan lukt het weer. Ja. Mooi, Dus de positiviteit die u uitstraalt. Ja, daar ben ik ook altijd dankbaar voor geweest. En ben ik nog dat dat kan. Ja. Dus. Ja. Dankjewel voor dit fijne gesprek. Ja, echt. Ja, dankjewel.